7 jaar geleden ben jij in mijn leven gekomen. En tot op de dag van vandaag ben ik daar dankbaar voor. Dankbaar dat ik nog steeds van je hou en geniet. En wat jou heel bijzonder maakt is jouw uitstraling en je extraverte spontaniteit. Vooral ook je steun voor mij. Ook in je mindere periodes ben ik echt nodig heb om het licht weer te zien. Jij motiveert mij. Geen enkele relatie is perfect. Maar in de 7 jaar met jou ben ik veel veranderd en gegroeid. Maar ook meer durven uit te spreken wat ik denk. Ik voel mij gehoord en dat vind ik fijn. Soms heb ik af en toe wel eens stress van jou. Wanneer je vooruit gaat plannen, hè? Wat Deborah zei. We hebben afgelopen jaar veel bereikt. Met jou durf ik de wereld aan. Samen met de klein. Lieve Michael, er zijn 10 beloftes die ik je niet maak. Bij deze zijn dat deze beloftes. 1. Ik beloof niet dat ik elke avond zal koken. 2. Ik beloof niet dat ik altijd de auto was of tank. 3. Ik beloof niet dat ik je ondergoed of kleding strijk. Ah, jammer. 4. Ik beloof niet dat ik je nooit meer plaag. 5. Ik beloof niet dat ik de rotzooi voor je opruim. 6. Ik beloof niet dat ik het fijn vind om als kraakmachine te dienen. 7. Ik beloof niet dat ik stop met een zeuren. 8. Mm-hmm. Ik beloof niet dat ik de perfecte huisvrouw zou zijn of doen alsof. 9. Ik beloof niet dat ik nooit meer om massages zal vragen. En 10. Ik beloof vooral niet dat je alleen door het leven gaat, want jij bent mijn thuis. En ik hou ongelooflijk veel van jou. En deze dag hoop ik dan ook nog vele jaren met jou en ons gezin te vieren.